De koers die genoteerd wordt door de Centrale Bank van Suriname, CBVS, is nu boven de 32 SRD voor de US dollar. Volgens governor Maurice Roemer is deze koers iets te hoog volgens berekeningen van de moederbank. Hij geeft aan dat deze maatregel juist wordt getroffen omdat de markt het juist niet zelf kan doen. Suriname, wij hebben geen ervaring en er is nog geen echte valutamarkt ontwikkeld. Wat we nu aan het doen zijn is om die markt te ontwikkelen. Deze maatregelen zijn juist om het mechanisme van die valutamarkt te duwen. Want indien die markt wel zou werken, dan waren deze maatregelen niet nodig. Dan zou het betekenen dat de exporteurs vrijwillig, vanzelfsprekend, de valuta die ze al moeten repatriëren, daar is er regelgeving voor, dat ze die ook automatisch in de officiële markt aanbieden. Nou, en juist omdat dat niet gebeurt, worden deze maatregelen nu getroffen. In de hoop dat er een situatie ontstaat, of het vertrouwen, dat er zelfs meer wordt aangeboden. Want de retentie is 35%. Roemer legt verder uit dat het jammer is dat de expertise er nog niet is in Suriname. In het verleden werden de valutamiddelen beschikbaar gesteld door de centrale bank, zegt Roemer. De mijnbouwopbrengsten die kwamen allemaal bij de centrale bank. En ja, het waren dus periodes dat iedereen zei, ja, er is zoveel. Maar er is zoveel omdat de mijnbouwopbrengsten dat ook daarvoor zorgt. Maar wij hebben met z'n allen nooit nog een situatie gehad, en daarom is het nu zo moeilijk, dat we zelf maatregelen moeten treffen om ook, laat het maar zo formuleren in beeldspraak, nu zijn het de banken, maar als het zou zijn de centrale bank, die melkkoe waar importeurs valuta uit moeten halen, die moet ook ergens kunnen grazen. Ik hoop dat ik daarmee voldoende heb gezegd. En omdat er geen grasveld was, zijn we het nu aan het creëren. Maar het grasveld is er feitelijk wel. Want er zijn exporten. Alleen het wordt niet gekanaliseerd naar de officiële markt. President Santokki geeft tijdens de regeringspersconferentie ook aan dat deze maatregelen zullen gelden voor een periode van 3 maanden. Tot en met februari 2023. De situatie zal nauw gemonitord worden.